ja, toen we daar 10 jaar geleden mee begonnen, deden we dat eigenlijk maar om één ding. En dat was Den Haag te verbeteren. Dat we dat, en niet alleen Den Haag, namelijk dit stukje Den Haag. Want 10, 15 jaar geleden had deze buurt niet zo'n goede naam. Dat, het was nog maar kort daarvoor tot achter deze ramen ook allemaal gekleurde lampjes zaten. De dames er zaten. Dat had wel één groot voordeel. Want al het verkeer wat er reed, dat reed verschrikkelijk langzaam. Dat we dat, nadat de dames vertrokken, merkten we toch steeds meer verkeer erdoor kwam.